Goeie. Politici zijn domme meesken. Als de verkiezingswest ha, dan kunnen ze zelfs net eens zeggen dat die en die partijen in het college komen moeten. Nou is dat ik wel zwier, hè? Alle oude en oud-politici die moesten nu de kost sleurd worden om aan te gaan hoe je als verkenner of informateur een wijfine kennen in het labyrint van volle partijen bij alle jaar hetzelfde programma. Dat Joop Atsma uit in 8 karspelen doet, dat is gewoon traditie. Maar wat Tom van Maurik nou op Vlieland mat, de oude eilanden praten daarbij een pilsje even een kwartierkoer. Tom heeft zelfs de drachten matten, hij weet het beste wat daar misgiet. Nou, en daar komt nou goed old Geert Benedictus. Ja, nou ja, doe weer de dagelijkse frammerske al het fotoron uit zien CDA-fractie. Die zeggen het zwerg doen. Peter den Oudsen die slept in Tietjerk, maar mat nou in een ljouwert uit de ties helje. Enkel die ties zit er net. Partij van Arbeid en GroenLinks kan gewoon zitten met wat ze verder willen. Peter is enkel een PR-blomke dus. Dirk Durks die mat het dwaan in wat eerst Friesland. Nou, die doet eigenlijk alles wat de aan Soeboer van hem vreegt. Het is een wisselwerking met de Friese Marden, wat op Titie Willemsma, daar wie ze daar in wat eerst Friesland wil uitzoeken, dat in de Friese Marden kan ze helemaal geen kweer. FNP met CDA en kleur erbij kleer. Hetty Jansen had in Zuidwest-Friesland ik neer te dwaan. Of het zo wezen maar dat Marijke Roska wat CDA slieten wil. En Peter van der Voort is in de Waardhoeken al kleer. Maar het meest singulier is dat wel die Terksterdeal. 2 informateurs. Hendrik ten Hoeven, de godvader van de FNP. En Arne Jochem de Vries, de zoon van Barel, dus de Partij van Arbeid. Het is net eerlijk, want Arne Jochem die praat 5 keer zo lang als Hendrik. Die is zo bedachtzaam dat elk al in huis is als hij begint te praten. Maar wat nog vreemder is, het CDA is der lieke groot als de FNP. Had ze geen oude CDA-stroeken der fieten kennen? Of zit er wat oors achter? Wil de FNP dan misschien net met het CDA? Want als ze 2 informateurs benemen, dan moeten wij uitzien. Dan bezit het wel wat.